Er was eens heel lang geleden, al wel ja, zo'n 3 jaar geleden, een groep studenten schuchter en verlegen. Eén ding hadden ze gemeen en dat bracht hen samen op de been. Voor kinderen hebben ze een groot hart, dus gingen ze hier in de lerarenopleiding van start. Zo'n nieuwe grote school is wel heel tof, maar het lijkt soms wel een beetje op een doolhof. Op welke verdieping moeten we nu zijn? 1, 2, 3 of 4? Oh nee, dit is toch niet 4. Gang A, B, C of D? Hé, loop jij met me mee? Met een rugzak vol bagage vertrokken de studenten op hun eerste stage. In zo'n kleuterklas valt er heel wat te zien en heb je vaak 3 paar ogen nodig, of zelfs 10. Oei, er liep een kleuter met veters uit zijn schoen. Wat moet ik daar nu aan doen? Want hij kan er niet op lopen met zijn schoenen half open. En plots ligt hij op zijn neus. Is het heus? Voor de kleuter het wist, komt de juf aangelopen met de EHBO-kist. Ze verzorgt de wonden en plakt een pleister tegen de pijn. Want ja hoor, een juf moet ook als verpleegster creatief zijn. 'S Middags opent de juf de boterhammendozen vele keren. En is het tijd om manieren te leren. Als we knabbelen, kunnen we niet babbelen. Al het afval op de juiste plek en de boekentassen terug in het rek. Maar na een boterham of een koek wordt soms een echt geplak. Gelukkig veegt de juf alle mondjes af met gemak. Op het potje of op de grote wc. Alle kindjes doen hier aan mee. Tanden poetsen, handjes wassen, de juf die alle namen kent. Er komt heel wat kijken bij het verzorgingsmoment. Dan denk je om 3:30, yes, nu kan ik naar huis. Maar dan begint pas de grote keus. Snippers en verfspatten op de grond. De juf gaat dan met de poetsdoek rond. Poppen in het bedje, de blokken in de mand, stiften in de doos en de rommel aan de kant. De klas is 's morgens terug spik en span, zodat het rommelen terug opnieuw beginnen kan. Kindjes doen elkaar soms pijn en dat is niet zo fijn. Om het klasleven zo aangenaam mogelijk te maken, hebben ook zij regels en afspraken. Beleefd zijn, geen pijn doen en delen. En zo kan iedereen fijn samenspelen. Maar zoveel kindjes samen in één grote groep, dat verloopt niet altijd zoals het moet. Af en toe is er ook wat oneenigheid. Dan is het scheidsrechtertijd. De juf geeft ieder de kans om met elkaar te praten en om het terug goed te maken. Een schouderklop, een lief gebaar of de juf staat met een zakdoek klaar. Weg is dan elke traan en zo is elk conflict weer snel gedaan. Spelen, dansen, tekenen, lezen of het zingen van een lied. Stilzitten doet een juf zeker niet. Entertainen, performen en amuseren. En soms ook wel het dragen van verkleedkleren. Is een kindje soms wat down? Dan speelt de juf met plezier een clown. Ze toveren een lach op de snoet. Kijk maar hoe deze clown dat doet. Stiften, karton, puzzels, posters, blokken, beren, boeken en poppen. De juf heeft het allemaal.
Ze moet dan ook heel vaak showen met al haar materiaal. Soms wordt het echt te veel om te dragen. Daarom investeren we nu allemaal in een aanhangwagen. Na alle ervaringen, stages en kindjes die hun hebben gekust, zijn ze zich van één ding wel zeker bewust. Kleuters maken ze graag blij, want elk kind is op zijn manier een klei. Deze juffen en meester willen graag bijdragen tot de ontwikkeling van deze kleine, maar o zo belangrijke mensen. En hadden zich geen mooier beroep ter wereld kunnen wensen. Niet alleen hebben ze in de klas een rol van opvoeder, maar ook zijn ze voor elk kindje in de klas een beetje moeder. Ze krijgen dan ook vaak knuffels en zoenen van al die lieve kapoenen. Voor alle kleuters in het land, met trots een diploma in de hand. Kusje hier en kusje daar. Deze droomleerkrachten staan altijd voor jullie klaar.